Gaan we recorden, jongens. Hé, daar heb je last! In de was maken, hè? Ja, wat schoot hij nou? Slipper! Hé, zo man! Ik heb hier een hele mooie slipper. Fles, jongen. Bijna extra kool. Heb je al weer het fighting Extra kool. We hadden nog met flesjes bier in de koelkast liggen. Of in de vriezer. Rick, donder nou eens op dan, godverdomme. Die heeft Niels meegenomen. Rick, ik niet. Hé, je was Vincent er niet meer. Ik dacht, je moet dat kont zien. Vincent nou wat ding mee. Hier, hé, Lars, moet je eens even voelen, jongen. Even. Jij hebt dat ding al meegenomen, zo. Ja. Ik toch niet. Ja, ik ben de schuld. Hé, hoe laat is het dan? Ja, te laat. Boeien. Dan was hij dat, die shit Die val in een dom bij deze broeder. Oh ja. Niels, maak eens een streng. Die shit in die wasbak. Maak eens een streng. Nee, die shit in die wasbak lag ik eruit gehad. Ik ga er neergelegd dan. De balkon weer opgegaan. Ik doe even net, kijk voor het journey. Ik doe mijn telefoon mee. Ik ga er even maar. Ik ga het messen. Ik wil maar gaan heen. Nee, die schoen. Bitch fight. Heb je al geloest hier? Jongens, komt u? Alleen Colorado. Iemand trekt je broek op. Hey, dat is tegen dan. Freestyle. The rock my phone. Fucking man. Kom maar jongen! Meisje. Oh,